Ja, en? Ami, wacht je op wat nou? Ja, ja. Ja, ja. Ballen en takkemallen. Ik voorste takkemallen, takkemal en takkeballen. Maar je is niet lief voor mij. Ik hoor het niet. Wat? Wat is het? Huh? Lief wat? Als jij niet lief hebt, Is je niet lief voor mij? Wat is het? Peppa, wat voor Peppa? Gaan hem nou bel. Ja, of aan mijn pantaan. Maar stel, jij zijn niet van mij. Ami, hoekom luister jy nie vir hom nie?